Right, I'm Mrs. Henman. I am Dutch, but I married a British soldier, which I met in 1945, the day of the liberation in Spankro. Mijn vader had een winkel in Dieren op de Wilhelminaweg. En hij werd failliet. Zo we gingen naar een ander huis. Dat was in Dieren, bij de rivier de IJssel. We waren er een paar jaar en we kregen bij een beter huis in Spankro. En vandaar, wij waren daar waar de oorlog brak uit. Maar dit zijn Hollandse soldaten. Die waren bij mijn oom ingekwartierd. Hij had een kolenzaak en veel ruimte. En daar waren ze ingekwartierd. Net voordat de oorlog uitbrak. Wel, wij waren nog in bed. Heel vroeg, de vliegmachines kwamen over. En wij dachten eerst dat het oefeningen waren. Maar toen we de radio aanzetten, hoorden we dat Holland was. Dat de Duitsers waren met piloten, parachutisten, gekleed als Hollandse soldaten, Holland binnen waren getrokken. Wij moesten weg, het hele dorp moest weg. We werden geëvacueerd, een wasserij in Soeren, in de bossen. En daar lagen we met 60 mensen op een zolder in stro. Till de dag dat de Hollandse soldaten door de bossen kwamen en gooiden geweren weg en zeiden: de moeder van ons land heeft ons verlaten. De koningin ging naar Engeland en prinses Juliana en Bernard gingen naar Canada. En ze wouden niet meer vechten. De weerstand werd gevochten bij de Grebbeberg. Dat is net boven Utrecht. Wij hebben de geweren begraven. En later, toen mijn broer was in de onderduikers, die hebben het weer opgegraven. En konden ze die gebruiken. Wij mochten na 4 dagen naar huis. Gelukkig was er niet veel kapot, alleen de ramen waren stuk en de dakpannen waren eraf. Maar verder was alles goed. Als we naar de Duitsers luisterden. Oh, heel erg. Wij hadden bonnetjes weer. Ook al had je bonnen, het was niet in de winkel. En wij hadden een grootserie en hij kwam thuis voor onze orde. En ik weet dat hij een bonnetje afscheurde voor erwten en het viel op de grond. En ik stampte op de grond, mijn voet zette erop. Zo we hadden een extra bonnetje, gingen naar een andere winkel om erwtjes te halen. Maar de voedsel was erg kort. We hadden boerderijen kort bij ons. We konden altijd een klein beetje extra krijgen op de farms. Mensen van andere steden kwamen allemaal naar Spankro toe, omdat er wat voedsel was. De mannen die hadden zelfs tabakkenplanten die ze groeiden. Maar er was verder geen tabak in de winkels te koop. Buurman die groeide zijn eigen planten. En hij was, oh ja, tuinplanten waren de beste bakken. Maar de jongens in het dorp wisten waar hij die droogde. En de ene avond gingen die in, haalden de tabakkenliefst weg en gingen naar zijn machine toe om die, wel die moesten kleine stukjes gemaakt worden. En hij zei, zijn tabakken was de beste, het was zijn eigen tabakkenplanten die hij door de machine haalde. We moesten al de radio's inleveren, dus er was geen nieuws. Mijn vader hoorde dat iemand in Spankro de radio had gehouden. Zo, we moesten 6 uur van de straat af.
Maar ik liep door de tuinen heen naar dat huis en hoorde het nieuws en schreef het op een stukje papier. Mijn moeder wou niet dat ik alleen ging en een vriend van mijn broer moest mee. Wel 1 keer ging ik naar het huis toe, maar de man had een boekwinkel in Dieren. En er waren Duitsers kwamen, die moesten drukwerk hebben. En die waren ongeveer 1 uur in het huis. Maar ik was er zogenaamd als een baby oppassen. Maar die arme jongen zat voor 1 uur in de tuin. En het sneeuwde. En hij was zo koud toen ik uit het huis kwam. Maar dan kreeg ik de berichten en die schreef ik thuis op stukjes papier. En die werd verdeeld door het dorp, zodat mensen hoorden iets van het nieuws. En als moeder naar bed ging, dan had ze een stukje nieuws in haar kousen. Want wij gingen nooit, altijd hadden wij ook de kleren aan als we naar bed gingen. We moesten 2 soldaten in huis halen, omdat we boven een bed vrij hadden. Mijn broer was in de ondergrond en sliep niet thuis. Wel, de ene Duitser was jong en de andere was ouder. Wel, de oudere had genoeg voor de oorlog. En de jongere uit Duitsland had een geheim wapen. Oh yes, de AD Factory, dat was across the road. Dat was in Spankeren. Die maakte enamelpannen, maar hun brachten de tanken van Rusland. En die kapot waren en die werden daar gemaakt bij die fabriek. No bother, no, but you had them in the house. And some people might say we did it voluntary, but we didn't. We were forced to get them in the house. Well, after the war, if you did it voluntary, you were in for it, you know. And that's what we were worried about, but we were forced to, because there was an empty bed. Well, when we got the call, when Joe and I, we went into the woods at night time, we had to go after curfew because we had to be in by 6 o'clock. So we went to people's gardens and cut a tree down, and Mother could put the stove on, but when the Germans came, she said, oh, I'm not keeping them warm. And we had to sit in the cold. And then the Germans came and brought us the fuel. 2 bucks, but one of them went straight to the family Wilbrink. That's what he did. He used to share during the war. Joe's friends, they came to our house because we had a gramophone and we put that on and made our own amusements. But one day they tied me to the lamppost. And when it was 6 o'clock, they all run home and left me. And Mother played war and she came with a big knife. Well, if the Germans had caught her walking up to 6 o'clock on the road with a big knife, she would have had it. But anyway, she got me free. Well, there was some nice days, you know. We had to make the best of it, of the days. Wel, het was de zondag dat de Duitsers allemaal in burgerkleren liepen, met nog hadden de boots aan. Dat mijn broer zei, we zijn spoedig vrij, maar vanavond moet je de kelder in. En om 6 uur 's morgens kwam hij zeggen, je bent vrij, er is geen Duitser meer te zien. En degene die er nog is, heeft zichzelf overgegeven. Wel, de Canadiërs kwamen binnen op de tanken en ik liep naar de grote weg en oh, dat was feest. We waren vrij. He came with 3 soldiers followed me, and when we got to the gate of our house we have a big plum tree, and of course they wanted some plums, so we shook the tree. My mother came out and said, if those boys come back tomorrow,
I'll have some coffee for them because at that time we still had no gas and electric and were reliable on the stove. But being a hot day, to let the stove go out. Well, the next day one soldier came back, and that was to be my husband. From that time on, every 3 minutes he came with the words, I come back, I come back. And Mother kept saying, not till he's 21. Anyway, he got sent back to England because he was a bricklayer and got drafted out of the army to build England up. I didn't hear for a long time, and then the letters started coming, and then about me coming to England. And Mother wanted to know what I would do in England, so I wrote back, what is the meaning? And he wrote, well, I want to get married. But he came back with his sister and auntie, and I got married in Holland and went to back live in England. Up till now I'm still here, but my husband sadly died.